Toch probeerde ik haar te aanvaarden. Ik gehoorzaamde haar. Ik was gelukkig omdat jij gelukkig was. Toen kwam de baby en ik deelde in je opwinding. Ik was gefascineerd door haar roze huidje, hoe zij rook en ik wilde haar ook bemoederen. Alleen maakte jij en zij je zorgen dat ik haar pijn zou doen. Ik hield van haar en van haar aanraking. Jouw aanrakingen waren nu zo zeldzaam. Ik zou haar mijn leven hebben gegeven. Ik zou haar met mijn leven hebben verdedigd als het nodig was geweest. Ik glipte stiekem in haar bed en luisterde naar haar zorgen en geheime dromen en samen wachten we op het geluid van jouw auto. Schat? Was het? Vroeg. Vertel, was het? Weet je nog dat ik een tijdje geleden vertelde over die job die misschien zou bereiken? Ja. Nu heb je een carrièrekans in een andere stad. Jij en je gezin verhuizen naar een appartement waar geen honden toegestaan zijn. Je hebt de juiste beslissing genomen voor je gezin. Maar er was een tijd dat ik je enige gezinslid was. Ik was blij en opgewonden over de autorit. De eerste in jaren. Tot we bij het asiel aankwamen. Je vulde de paperassen in. Ze keken je meewarig aan. Zij kennen de harde werkelijkheid voor een hond van mijn leeftijd. Nee, Michala. Je moest de vingertjes van je dochter van mijn halsband lostrekken. En ik maakte me zorgen om haar. Je vermeed mij in de ogen te kijken en weigerde beleefd mijn halsband mee te nemen. Hoe kon je? Ik hoorde haar voetstappen. Ze kwam me halen. Mijn hart bonkte in afwachting van wat er ging gebeuren.
Toen ik de steek voelde en de koele vloeistof die zich door mijn lichaam verspreidde, ging ik slaperig liggen. Keek haar in de ogen en fluisterde: "Hoe kon je?" Misschien begreep ze mijn hondentaal, want ze zei: "Het spijt me zo." Ik probeerde haar met een laatste kwispel te vertellen dat mijn "hoe kon je" niet tegen haar gericht was. "Ik dacht aan jou, lieve baas. Ik zal altijd aan je denken en altijd op je wachten." Thank you.